Oh ja, oké. Dan even op naar achteren. Wat kunt ze allemaal winnen? Alles wat erop staat van de draaienkaart. Ja, het begint, het is de laatste dag, dus het is al gaat minder. Dus er gaat anders smaakjes veel gepakt. Maar kunnen ze een keer draaien en dan rammelen voor ons in de kist. Wat heeft dat gewonnen? Wat heeft dat gewonnen? Eeltje. Iets gedaan. Dan lusten. Nou luister hoor, ik lus alles hier. We bezien de sloot nog. Ik ga door dat ik die ganse kaart gehad heb. De subzangers, of niet? Nee, jongens. Ja, nee, nou. Ja, dus iedereen met een bed, met zijn school. Ik vind dat geweldig. Ja, daarvoor wel ziet dat die lui er aan het draaien, net als ze melkens drinken. Ja. Die snapt ze. Gezondheid, hè? Gezondheid. Gezondheid. Hoor je al, of nee?